Hazel, maak klaar. Ik is bezig daar binnen, alsjeblieft, man. Ja, mijn auntie, dit gaan gauw wees, mijn auntie. Ik wil net gewoon mijn auntie zijn kleinkind aan mijn auntie voorstellen. Wie is nou bepaald? Ja, niemand mijn auntie, dat is mijn troeteldier. Wat nou zoals een baby van mij is, en automatisch, omdat mijn auntie zoals een ma van mij is, als het nou mijn auntie zijn kleinkind. Je hebt bezig zo'n hoge gezegd met dat bijaardssysteem. Je moet dringend en veel girlfriend krijgen. Nou val ik me een beetje klaar, girlfriend. Zo nou wonder ik. Als zij ook mal is, jij. Mijn auntie is vol jokes, nee? Mijn auntie kan me afhouden. Surprise! Mijn auntie! Hazel, is hij mal? Wat is er nou, mijn auntie? Ik heb gezegd, een troetel, ik krijg niet een damslang. Maar dit is een troeteldier, mijn auntie. Alles wat kan doodmaken met mij is niet een troeteldier. Nie. Die raak ontslagen van hij denkt, nou, vandaag nog of ik raak ontslagen van alle twee van jullie. Als mijn auntie eerlijk zegt, ik ga dan ook klaar betalen voor dit en alles, mijn auntie. Het was een meter. Ga ik ontslagen van, raak ontslagen van alle twee. Zo jij bepaalt wie blijft ik meer nodig. Jij of de slang? Huh. Wat moet je mee bang? Daar is hij. Is nog recht, mijn auntie kan maar nog wezen. Is je alright? Ja, kus. Kan ik mijn auntie bekijken, maar? Ja, alsjeblieft. Bezel? Tia, maak. Wat zoek je nog in die kas? Sorry, auntie. Mijn auntie heeft ook enig iets vreemd in die badkamer of in die kamers gezien. Nee, ook al. Oh nee, want ik moet nog gewoon aangaan. Waar gaan? Toilet toe, mijn auntie. Jo, mijn maag voelt lekker niet. Jij? Ja, mijn auntie? Waarom draai je met die kittel? Oh, sorry, auntie. Bezel, zeg kittel hier en kom je zo. Wacht naar me, jong. En moet niet eens daar een dunk om voor mij te liggen. Beloven, mijn auntie gaat niet kwaad is, mij niet. Ik kan niet beloven dat ik klaar kwaad was. Want wie beloven en wie nog eens wou gaan en die. Dat is weg, mijn auntie. Wat weg? Die slang. Wat? Die slang. Ik weet. Wat? Die slang. Wat van die slang, auntie? Jij is weg. Ja, ik heb het gezien toen ik dit waar achterkom, mijn auntie. Dat is niet meer die boxie. Wat jij van mij zegt, hij dan loopt iemand hier rond. Ja? Hey! Bezel, jij gaat zoeken. Nou, dat is slang. Ik heb gezegd, ik slaan van die bloody ding. We gaan naar binnen in mijn kamer. En Mike. Ja. Hey. Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En lotto. Goodbye.